Welkom terug en leuk dat je weer kijkt hier op YouTube, mensen. Wat heb ik hier voor me? Eigenlijk een legende. Ik weet nog wel, een paar jaar geleden had ik een bierproeverij bij de Little Beer Shop. Op de Amsterdamse straatweg in Utrecht. Ja, gie. En dat was bij Familie van Rijken. Familie van Rijken is echt een hele leuke delicatessenwinkel. En daar zat toen, of zit nog steeds, 3 meter bier in. Little Beer Shop. Ik heb daar toen een bierproeverijtje gedaan met wat vrienden. Onder andere en nog wat mensen. En toen kwam de brouwer Co langs. En de brouwer Co, die brouwde heel veel mooie bieren. Waaronder deze. En dan hoor ik je denken, brouwde? Volgens mij brouwt hij niet meer. Oké, nu weer wel. Maar dit is volgens mij eventjes een, hoe moet ik dat zeggen? Terug in de tijd, laten we nog eentje brouwen. Hij is overigens gebrouwen bij Van der Streek Bier. Je kan het zien hierboven. Ik zal hem even laten zien. En hoe heet hij? Hij heet, kan je het uitspreken? Cocaine. Co, brouwer. Alleen dan op zijn Frans geschreven-achtig. Cane, cocaine. Ja, je snapt hem, hè? Smoked Pepper Imperial Pale Ale. Er staat hier ook aan de zijkant, proost Jachi, want Fred van 3 meter bier heeft hier volgens mij aan meegewerkt. Zag ik in een filmpje op Facebook voorbij komen. Of Instagram, een van de twee. Wat staat erop? Cocaine, dit legendarische bier, ja, moest terugkomen, vond Little Beer Shop, Van de Streek Bier en natuurlijk Co. Ditmaal in blik, niet voor watjes. Daarom review ik hem. Niet voor watjes, mensen. Nee, ja, ik vind mezelf geen watje. Toch? Nee. Ingrediënten. Water, gerstemout, rietsuiker, hop, chilipeper, gist. Juist. En dat chilipeper, dat is hem. En alcoholpercentage. Hij is namelijk 10%. En het is wat ik al zei. Smoked Pepper Imperial Pale Ale. Mensen. Supermooi blik. Het ziet er goed uit. Gebrouwen bij de gebroeders van de streek. Met Co. Met Fred. Of ik hem nog kan herinneren. Want wat ik zei, ik heb hem gedronken tijdens die bierproeverij. En toen vond ik hem erg smaakvol. Hoor. Dus ik hoop dat hij weer net zo goed is. Van de streekglas, proper glassware. Here we go, bitches. Nou ja, Imperial Pale Ale. Dat is natuurlijk een zware, zware jongen. 10% maar liefst. Ja, en ik vind het heel mooi. En ik hoop, stiekem, ook heb ik hem nog niet eens nu gedronken, dat Co gewoon weer af en toe eens even wat bier uitbrengt. Want dat willen wij. Co, dat willen wij. En gebroeders van streek, dat willen wij. Dat weet jij, dat weet ik, dat weet Fred. Dus. Allereerste kleur. Super kraakhelder. Prachtig. Prachtig mooi van kleur. Mooie schuimkraag. Compacte belletjes. Blijft ook wel lekker in je glas plakken. Je merkt als je hem heen en weer haalt in je glas dat hij echt wel wat dikker is. Hè? Dus 10%. Ziet er goed uit. We gaan snel naar de reuk. Here we go. Oeh. Ja. Nou herinner ik hem weer. Oh, lekker zeg. Het is wat in me opkomt. Peper. Oké. Peper zeker. Ik had laatst ook een peperbier van Gerben. Gerben had mij Missubeer opgestuurd. Nou ja, goed. Die was echt vies heet. Gewoon niet lekker. Cocaine. Ik weet zeker dat ik het lekker vind. Je ruikt het. Peper komt goed naar voren. Ik moet ook zeggen dat ik een beetje boerderijstalachtig ruik. Dan hoor ik denken, what the fuck? Ja, sorry. Beetje boerderijstal. Denk daaraan. Peper. Vol. Ook wel fruittonen. Je merkt wel dat hij ook wel fruitig is. Maar vooral peper, mensen. We gaan hem snel drinken. Maar wel met mate. Rustig aan. Niet snel. You get it. Cheers. Ja hoor. Oeh, wat is deze goed. Oh, wat heb ik deze gemist.
Nou snap ik pas waarom ik deze gemist heb. En zo. Iedereen in Utrecht denkt, denk ik, hetzelfde. Hè, qua bierliefhebbers, biergeeks. En wellicht daarbuiten. Maar cocaine is gewoon fucking legend in Utrecht. En dat is dit bier ook. Oh, alsjeblieft. Hou van de streek. En Co. En Little Beer Shop. Fred, alsjeblieft. Doe dit gewoon af en toe even. Niet eenmalig, alsjeblieft. Ik ga binnenkort weer naar Zuilen. Ik koop gelijk nog meer. Mmm. Ja, dit vind ik lekker hoor. Hé. Wauw. De pepertjes prachtig mooi aanwezig. Niet te veel. Zeker niet te weinig. Prachtig in balans. Je proeft hem lekker in je keel. Ook in de voorgrond. Smoky. Peperachtig. Boerderij. Vol. Heeft ook wel iets zachts even goed nog. Heel gek. En je blijft die peper gewoon lekker proeven. Dit is nou hoe ik een peperbier graag wil drinken. En niet zoals die swearing Senorita. Dat vond ik echt te... Gaat nergens meer over. Maar goed, dat is mijn mening. Dit is hoe een peperbier gebrouwen moet worden. Vaak zie je dat in een stout terug. Hè? Imperial stout. Maar het kan ook een Imperial Pale Ale zijn. Prachtig lekker. Oh, hier ga ik echt van genieten. Zo lekker. Zij voor dit bier krijgt van mij een... hij krijgt van mij gewoon een 9. Waarom? Dit bier had terug moeten komen. En het is teruggekomen. Jaren geleden dat ik begon met reviewen. Was dit... Ja, kocht ik dit. En dit zijn gewoon legends. Dit zijn legends. En nu denk ik... Ja, dat is het ook. Dat is echt... Wauw. Kan best zijn dat als jij deze drinkt, dat je denkt, Remy, wat lul je slap, man. Ik vind het helemaal niks. Of kan. Maar voor mij heeft het ook een soort nostalgische waarde. Ik vind hem echt super lekker. More of this. Oké, ik ga afsluiten. Want ik heb zin om deze gewoon lekker rustig aan te drinken beneden. Muziekje aan. Heerlijk. Nogmaals, bedankt voor het kijken. En uiteraard hoop ik jou de volgende keer weer te zien. En vergeet niet te abonneren. En te liken uiteraard. Ik bedoel, ja, gewoon doen. Proost.